Geweldig, Eduard! Ja, jongen. Geweldig. Het is die blauw alweer. Blauw, blauw, blauw. Geweldig. Nou, goeie, wat leuk dat je bij jongen naar de Friese vlogger. Zat je maar weten, Ljout is dit hier culturele haardstad. Vorige week weer de opening daarvan. Daar kon ik spietig nog net bijwijzen, want ik ging ook een heel belangrijk optreden. Goeie jongen, maar even. We hebben nou geen 50 hier. Die van de gitarist. Daar speel je jongen in het Albert, in Café De Streek. Oh, prachtig hier, Heide. Een geweldige backstage hier. Wat is dit, Peter? Peter, wist je wat het is? Wist je wat dit is? Oh, ik zou heel luiers. Als toen nog in de broek schiet, jongen, ik heb het even schieten. Ja, nou ja, dan kan ik hard meer luier doen, man. Geweldig. Waar is die man die er doorheen zit te drummen? Ja, maar dat wordt de hele jongen gaan. Ja, je zit er heel lang doorheen te drummen, denk ik. Even zien, wat zoeken we dan eigenlijk zeggen? Even zien, ja, want we gingen dus echt tijdens het optreden, we echt een clip moeten opnemen voor het versje lekker, lekker, lekker. Get on! Let's get on! Dat nieuwe! Hou je de kapper maar bij houden. Geweldig. Wie dan? Ah, goeie. Wat is dat? Ik ben heel benieuwd wat je ervan vindt en let er vooral even achter in de reacties. Maar zoals ik al zei, Ljout is dus een culturele haardstad. Dan ben ik heel benieuwd. Ik heb het dan een beetje vernemen. Telt het je nou op van de cultuur? Of van de BMW zit het nog? Een stuk cultuur, hè? Meer wat Duitse cultuur moet ik zeggen. Maar hey, nou, bij me is Wessel. Wessel is je wordt even nu snuffelstagiair. Die wil graag even zien hoe dat nou bij ons op kantoor gaat. Wat er in stage voor trouwens? Voor een gymnasium hier in verder schuren. Oké. Maar de beste, is het een snuffelstage? En waarom moest dan bij u zo'n stage doen? Nou, dat lijkt me wel leuk. Wat dan? Hoe zou dat? Gewoon, het is gewoon heel leuk. Nou, is het leuk of niet? Ja. Want we gingen vanmorgen ook al even op het paard, even wat reportages opnemen en zo. Wie du was? Waarom sinds je naar Leeuwarden gekomen? Weil Leeuwarden in diesem Jahr Kulturhauptstadt 2018 geworden ist. Nou, und haben Sie schon viel Kultur gesehen? Nein, noch nicht so viel. Wir sind heute gerade erst gekommen, heute Nachmittag. Okay. Wir haben noch keinen richtigen Plan. Wir gehen erstmal durch die Stadt. Ich begreife, ich bin ein bisschen zu früh. Ja, genau. Ja, genau. Ja. Aber das ist nicht dat Sie im Vorher geguckt haben, Nein, von, nou, ich mochte gerne das sehen. Nein, ein bisschen, aber nicht. Und sonst? Ja, Was ist in dem schiefen Turm? ja, die schiefen Turm. Was ist da drin? Was ist da drin? Na, das ist mehr, dass Sie können hoch und dann können Sie über den ganzen Stadt gucken, ja. Ein bisschen für die View. Ja. Ja. Was gibt es noch mehr? Oh, ich weiß es nicht genau. Oh Gott. Okay. Ja, alles. Nou, we zijn kunst aan het maken. Oh, dit is nou kunst maken dus. Dit is wat je kunst maken. Maar we zitten er wel mooi bij inderdaad. Heb je last van het verkeer? Ja. Nou, die meneer gaan we zien. Oh ja, dat wordt wel gerespecteerd zou ik zeggen. Maar volgens mij heeft dat ook met Leeuwarden 2018 te maken. Ik heb het idee dat er nu wel een klimaat is in Leeuwarden. Ja. Dat het wel mensen het kunnen waarderen, zeg maar. En er ruimte is voor dit soort dingen, snap je? Nou, ik snap het, ik snap het. Snap je het wonen? Ik snap hier reet van, jongen. Nee, ik kan het niet. Ik snap er niks van, jongen. Ja, kom, laten we even met kleuren doen, toch? Ja. Verschillende kleuren. Prachtig. Hoeveel papier hebben we nog? Ja, veel te weinig. Ja, super. Jouw culturele haardstad. Hoi. Jouw culturele haardstad. Nou, je moet daar mee doen. En dat je ook gezellig hier. Een mooi divers palet omheen. Dat is toch geweldig. Geweldig. Ik ben even zien aan het ben hier. In welk kader van welk project wat dit dan is. Hallo meneer. Huh? Hallo meneer.
Ja, goeiedag. In het kader van welk project is dit dan? Van 2018? Zoon. Sorry? Noem me zoon. Noem maar zo'n. Hier die een heel vlier of zo, hè? Ja. Oh, ja. Zit er wel uit, ja. Vraag eigenlijk, hè? Ja, dat zit er nog niet. Maar wat komt je dan? Casino. Oh, casino, oh, hier nice. Las Vegas, dat Braai uit. wist joh. Yes. Dat is spannend joh. Ja. Wist joh, Casino Las Vegas, die breidt uit wel terug. Nou, Yes. succes ermee, hè? Ja, dankjewel. We zien al even vergakken. Bij Casino Las Vegas. Vroeger in de volksmond die van Watten, die dat ik wel Lassie. Even een Lassie daar. Goed, ik wil er dus vorige bel ik bij Radio 1 komen op bij het programma Taalstaat. Nou, daar ben ik geweest, daar had ik verder nog geen beeld van Sjenlitten. Dus ik denk dat het nou wel tijd is om het even Sjenlitten. Want die hartstikke leuk, hè? Maar Frits Spits en Pieter Wilkes weer direct nog bij. En nou ja, zoals dat meestal natuurlijk machtig mooi. Geweldig. Ik ging naar de culturele haatstad. Ja, hier is het. Oh, hier is het. Och, hen. Pisbakken, nooit pisbakken, jong. Volgende week 4 weer. Lekker zijn hierbij. Bart, kom op. Hey, goed dat je er bent. Nou, Pieter Wilkes die is nog op de achtergrond pensioen. Nog een teken, dan mag ik er echt voor. Dus, een beetje spannend eerlijk zijn, hè? We vloggen naar de dos samen met het doen, maar gewoon echt een mainstream media, radio en zo. Wel spannend. Dat is goed, jongen, man. Nou, dat is meer nog tijd. Ja? Nou. Zullen we even zien? Nee? Ik mis die stad en die eieren. Wat nou dat zijn? En ik ben door de oude hoge zee. Ja, en de digitaalstaat vervagen grenzen, maar geldt dat ook voor taalbarrières? We gaan het vragen aan onze gast van vandaag, Eduard Rekker. Wat heb je bij je? Ja, dat is mijn vlogapparaat. Ah, dat is jouw vlogapparaat. Ja, dat is mijn camera. Dus je neemt nu alles op? Ik neem nu alles op. Alles wordt vastgelegd. Alles wat nu gezegd wordt, wordt vastgelegd? Zeker. Dan moet ik wel op mijn woorden passen. Nou, Ja, denk erom. Ik heb een kritisch publiek. Ja, dat is heel goed. Om te beginnen, fijn dat je hier was. Graag gedaan. Geweldig. Nou, ik dacht van ik neem een trolley in om even te zien van wat ondervinden we al van de culturele haarstad. Genoeg. Ja? Ja, het gaat echt leven. Als je ziet, ik lees vandaag de VVV, alle kaarten die vliegen weg. Nou, Ja, de ja. voorstellingen uitverkocht. Nee, dat wordt een mooi feest, jongens. En werk je jezelf in dan? In ieder geval naar Rijkenmooi naartoe. Ja. En nou, ik ben voor de rest mee dingen aan het bekijken. Ja. Succes, hè? Prima, lekker idee. Dankjewel. Oké. Ja, zeker, Jan. Ik heb een keer onder een video van jou gereageerd. Ja? Ik ben die Joris. Ik weet niet of je dat nog herinnert. Wat heb je gezegd toen? God, wat was het ook weer? Ja, over dat je gewoon Fries moest blijven. Oh, zei ja, wist. Ja. Nee, jongen, ik doe mijn best, jong. Maar doe praat geen Fries. Nee, maar ik versta het wel. Ik woon ook gewoon in Leeuwarden. Maar vind je dat wel leuk dan, dat ik een beetje Fries praat? Ja hoor. Ja? Mijn Geen familie doet probleem? het ook, maar ik kan het gewoon niet. Nou, hier maar het jong gebeuren. Hier op het Saailaan is een heel grote lichtshow gekregen. Maar ik zou zelf ook wat jongen dan op camera krijgen. Hè? Letterlijk een vlog dus in principe. Hallo, hoi. Nou, ik ben net naar op kantoor geweest, gaan we even wachten, want het zit weer natuurlijk nog in het donker. Dus nee, ik heb met niemand we rennen over even naar het Saailand daar. Nou, goeie. Die overval of zo? Even zien. Jan Jelle er direct bij, maar die zijn in België. Nou, misschien is de show ook al begonnen. Ja, de show, maar geven we er nog wel in? Oh ja, waarom net? Ik wil, wat maakt dat uit? We gaan in de computer en als het niks is, dan geven we voort. Shit, joh. Het wetter, dat is boven nu nou. We staan onder wetter nou. Ja. Dat is voor me het idee. Ik kan me er voor de rest nog net in verdiepen. Nou, bel dan eruit. Wat verdorie, joh. Wat wel leuk is het rijnwetter. Ja? Wat dan? Super shit. Wat effect. Is het rijnwetter? Denk ik. En dat is net steeds maar... Ja, inderdaad, dat is het rijnwetter, ja. Maar zie, dat is grappig, als je het rijdt nou. Dat is juist, de rijn valt in een laser, zeg maar. Oh, bijzonder, hè? Geweldig. Het was een leuk filmpje. Doe dan toen maar... Omheen. Was mensen en abonneren dan? Zo, eerst in een karklaat zetten. Just die, zo. Nou, zo, hey. Nou, dan proost er maar op, hè. Hoppakee.
Hoppakee. Geweldig.